Dag kijkers, we beginnen deze uitzending met de regatta die u zojuist live kon bekijken hier bij TV Limburg. De regatta, dat is een roeiwedstrijd van de studenten van de U Hasselt en de hogescholen PXL en UCLL op het Albertkanaal in Godsheide. De Limburgse regatta kwam overgewaaid van de bekende universiteiten van Cambridge en Oxford. We kijken naar de spannende finish van de race. U Hasselt ligt naar mijn gevoel iets achter. Naar mijn gevoel ligt de U Hasselt iets achter, Anton. Dat klopt, ik denk het ook. Ik denk dat nog altijd de klim voor ligt en dan de PXL heel dichterbij, of zelfs misschien de PXL er voorbij. En de U Hasselt ligt achter. En ondertussen is de PXL ook begonnen met een sprint in te zetten, dus ze hebben hun tempo verhoogd. De PXL daar, de mannen in het zwart. Helemaal aan de linkerkant, dus helemaal aan de verste baan. En ik denk dat U Hasselt nu gaat beginnen met de versnelling. Ja, dus ja, de PXL heeft de versnelling blijkbaar ingezet. En het is de vraag of de UCLL dat tempo kan volgen met op kapitein Ellen van Waarbeek, haar laatste regatta voor de UCLL. Al lijkt mij de PXL toch wel duidelijk voor te liggen. PXL is op weg naar de overwinning en de PXL die freewheelt hier naar de overwinning. Oh la la. PXL helemaal in het zwart. Daar zijn ze. De 5e zege is binnen in de regatta. PXL nu over de streep. UCLL. UCLL is tweede en derde is de U Hasselt. Mooie zege van de PXL en de blijdschap natuurlijk op de achtboot daar. Kapitein Andries Billois. Eerste keer kapitein voor de PXL. Heeft al een paar jaar ervaring in het roeien. En een mooie overwinning voor de PXL. Ja, zo is dat. En we schakelen meteen door naar Niels Christiaans. Die staat aan de sluis daar in Godsheide en heeft de winnaar bij zich staan. Ja, absoluut leuk. Een van de winnaars, de kapitein, Andries Billois. Proficiat moet ik zeggen. Het is jouw eerste winst hier in de regatta. Hoe voelde het? Geweldig. Vorig jaar zat ik in dit schuitje. Vandaag toen we weer aankwamen was het al vanaf het eerste moment waren de zenuwen er al. De voorbije week eigenlijk al telkens. Ik voelde mij een beetje ziekjes, omdat ik me niet helemaal 100% in vorm voelde. Maar dat is blijkbaar deel van de zenuwen. En ja, tijdens de wedstrijd voelde ik wel dat we voorlagen op de universiteit. Maar ik had geen zicht over waar de UCLL zat, de favoriet van vandaag eigenlijk. En toen op het einde riep onze koksan, onze stuurman, dat we eerste zaten. En toen was het gewoon geweldig, heb ik doorgeduwd. En na de meet was ik zo leeg dat ik heb niks meer kunnen zeggen of me kunnen bewegen. Ja, het is belangrijk om te doseren, denk ik. Want in het begin was ULCC, lagen die op kop. Jullie zijn er dan overgekomen. Op het einde toch krachten sparen voor die eindspurt. Ja, inderdaad. Dat is eigenlijk een heel belangrijk deel. En vorig jaar hebben we dat niet gedaan. Toen zijn we te snel van start gegaan. En toen de andere ploegen begonnen te sprinten, toen zijn we een beetje stilgevallen. Dit jaar is dat eigenlijk de boodschap geweest van onze trainer, van onze sportcoördinator. Doseer, maak een plan op en hou je aan dat plan. Laat u niet opjagen door de andere ploegen. Hou je aan het plan. Blijf in het begin rustig en zorg dat je op het einde nog over hebt. Want het is in elke wedstrijd opnieuw de laatste 500 meter dat de wedstrijd beslecht wordt eigenlijk. Op zich is het geen verrassing, want jullie zijn op stage geweest in Denemarken als enige team. Wat hebben jullie daar precies gedaan en hoe doorslaggevend was dat? Ja, de andere ploegen zullen zeggen dat dat zeer doorslaggevend was. Nu, ik kan niet ontkennen dat we er veel bij geleerd hebben. Maar ik moet er ook wel bij vertellen dat 4 mensen uit onze boot volledig nieuw zijn. Hebben nog nooit geroeid. Bij de UCLL roeien alle mensen al minstens even lang als mij. En ik ben een van de meest ervaren roeiers van onze ploeg. Dus ik denk toch wel dat dat iets is wat wij mogen hebben om op gelijke hoogte te staan. De andere ploegen gaan het natuurlijk op die stage steken, maar er zijn ook andere scholen die in het verleden al inspanningstest hebben gedaan, lactaattest hebben gedaan. Dus ik denk niet dat we met ongelijke wapens hebben gestreden. Ja, nog één vraagje. De U Hasselt zit aan 7 overwinningen. Als we die van de Hogeschool Limburg en die van de PXL optellen, samen met die van vandaag, dan zitten jullie aan 5. Zijn jullie op jacht? Ja, we zijn zeker op jacht. Als je ziet dat we met vandaag een vrij jonge ploeg, allemaal eerstejaarsroeiers, vele eerste- of tweedejaars studenten nog zitten, dan zit er zeker nog toekomst in deze ploeg. Dan moet ik wel zeggen, de mensen die bij de universiteit roeien hebben 5 jaar, of minstens 5 jaar, om te roeien. Dus die hebben wel een grotere marge. En er zijn ook vaak mensen van de hogescholen die na hun bachelordiploma naar de universiteit gaan om daar te studeren. Dus daar komt de ervaring toch wel een beetje bij elkaar. Maar je ziet dat het niet altijd zo loopt en dat het jonge bloed stilaan misschien wel aan het overnemen is. Dankjewel Andries Billois voor je uitleg hier en nog eens proficiat. En geniet van deze overwinning. Zo leuk, de inspanning is geleverd hier op het water. Het is tijd voor ontspanning en ik denk dat die van de PXL vanavond nog een groot feest gaan bouwen.